Het wordt het café van Richard en Jeer. Nog eens op de streek, daar kwamen ze geer. Ze zaten er duk, ook hij en hij. En gingen er s'avonds de weg met een wijn. De herinnering blijft aan dat kleine café, met soms veel gesteggel en daar werd tevreden getoepte en dronk, had op mensen kritiek en steed de oogglaas aan, daar kwam Lange Riek. Het is nou gedaan, het is nou gedaan. Waar moeten die klanten nou blijven nou gaan? Misschien gaan ze nou wat het niet richtig zint en denken met heimwee aan de nieuwe lint. De herinnering blijft aan dat kleine café, met soms veel gesteggel en daar werd tevreden getoepte en dronk, had op mensen kritiek en steed de oogglaas aan, daar kwam Lange Riek. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Getoepte en dronk, had op mensen kritiek en steed de oogglaas aan, daar kwam Lange Riek. La la